maar goed, ik weet al een beetje hoe dat gaat. Ja. Volgende keer ga ik weer wat anders doen, maar je hoort wel weer allemaal dezelfde herfst. Dus je wil altijd zingen, want dat is natuurlijk, ja, dat is natuurlijk zo, dat hoort bij de herfst, hè. Want dat hoort allemaal bij de herfst. Ja, kastanjes, hè, jij weet het wel. Maar hier weten ze het ook hoor. Want Julia, laten we even Julia vertellen. Ja, paddenstoelen, en we hebben er hier een staan, hè. We hebben paddenstoelen met kaboutertjes en we hebben blaadjes van de herfst en daar gaan we over zingen. Ja, het is een beetje moeilijk te zien, jongens. Maar dan moet je straks maar even kijken. En wij hebben heel erg ons best gedaan om al die liedjes te leren. En het is heel goed gegaan, moet je maar eens luisteren. Want we gaan zingen over herfst. Wat heb je te koop? Daar komt ie. Ja, vinden we dat aardig of niet? Ja, hè? Ja, dat heb ik wel goed gedaan, want we moesten wel heel hard homen, niet meer, hè? Maar we zingen er nog wel even van, daar komt ie. Ja, die bossen zijn heel mooi, hè? Het is hele mooie blaadjes. Ja hoor. En weet je wat er ook in dat bos is? Daar wonen spinnetjes. En die spinnetjes, die kriebelen. Nou, laat dat spinnetje maar eens even zien. Ja, die kriebelt in onze hand. En luister dan maar eens even naar ons verhaaltje. Daar komt ie. Goed zo! Nou, dat hebben we allemaal. Een hele mooie pluimstaart. Hoe heet die ook alweer? En wat doet hij? Een eekhoorn. Hartstikke boom. Goed zo. Hartstikke goed. Paddenstoelen. Yes. Yes. En wat sta je? Pas aan de grond. Yes. Maar als ik straks sla, voetjes, dan dans je maar en knik je lachig naar elkaar en schud je mooie moedjes. Heel goed hoor. Gaan even staan. Maar die doen toch even mee.
luister maar eens goed.